E preparando para o próximo cumbre do Conselho de Seguridade das Nações Unidas, o primeiro-ministro topa na Holanda com o consejero de Relações Exteriores do Reino. O executivo do Ministério de Relações Exteriores acorda-nos com o próximo cumbre está de 70 reunião e o último encontro promete com a reunião para a eleição de membro do Conselho de Seguridade das Nações Unidas na junho de 2016. Lo elegi é assento do Conselho de Seguridade para 2016 para 2018. Nesse como de agora, a relevância da relação do primeiro-ministro alemão com o desenvolvimento aqui, com o Ministério de Relações Exteriores está considerado sumamente importante. O consejero do Ministério de Relações Exteriores de Holanda explica o panorama. En daarom zijn we ook zo blij dat Minpres Eeman daar ook bij aanwezig zou zijn. Ook om te ondersteunen en te onderstrepen dat de kandidatuur van het Koninkrijk voor een zetel in de VN-veiligheidsraad echt een koninkrijksbrede kandidatuur is. Het Koninkrijk bestaat uit 4 autonome landen, waarvan 3 in de Cariben, Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Dus de inzet van de Caribische landen en de minpressen van de Caribische landen voor de kandidatuur is natuurlijk ook heel erg van belang. En ja, wij zijn dus echt heel erg blij dat Minpres Eeman zich ook zo inzet voor die kandidatuur. Tegelijkertijd kan natuurlijk ook Aruba zelf goed voor het voetlicht komen en de specifieke ambities die Aruba heeft op het gebied van duurzaamheid, innovatie, hernieuwbare energie. Vaak ook een voorbeeld voor andere sits in de wereld. Wat natuurlijk ook weer een goede speerpunt in die koninkrijksbrede kandidatuur voor die veiligheidsraadzetel kan zijn. Wij denken dat wij als koninkrijk echt iets te bieden hebben in de VN-veiligheidsraad. Vooral op de 3 pijlers Peace, Justice, Development. Want wij zeggen ook Kingdom of the Netherlands, your partner for peace, justice, development. En wij zeggen Kingdom of the Netherlands, one kingdom, 4 countries, European and Caribbean. Dus wij denken dat wij dus echt iets te bieden hebben. En voor wat betreft die development pijler ook echt op het gebied van innovatie, duurzaamheid en Aruba eigenlijk als internationaal voorbeeld op dat vlak. Woudenberg señalando la importancia de apoyo de otro partner del Reino, para Reino hay un asiento en el Consejo de Seguridad de Naciones Unidas.